Hey, you're so cute. Oh, mag dat niet? Jongens, de oogjes gaan open. En dan moet je een scheet laten. Ik heb een verrassing geregeld voor Stefan. Kijk. Ja. Nee, ik dacht dat iemand naar me stond te kijken. Vandaag ga ik naar de kapper met mijn moeder. I look amazing. Maar ik ga helemaal lekker op het Pirates of the Caribbean Jack Sparrow ding. Komt omdat mijn haar zo fucking vet is. Ik heb te veel gegeten, dus ik kan ook alleen maar auto rijden. Met mijn broek open. Maar wordt een leuke dag vandaag. Oh, mijn huid is echt mooi. Kijk, hier gaan we heen. Oh. Hallo, kom erin. Oh, ik ben aan het filmen hoor. Hallo. Wauw. Herken je toch? Jezus, wat mooi. Daisy heeft een nieuwe zaak. Ja. En wat heb je veel ruimte nu. Zo, ik zit er al in. Vandaag zijn we met mama. Ja. Wat gaan we doen? Nou ja, een beetje meer highlights. Een beetje meer diepte erin. Dat is een beetje saai, hè? Kort en pittig. Groot. Nooit. Belegen, pittige kaas gaan we voor, hè, mam? 50 plus, daar. Ja, precies. Van. 50 plus. Rood. En ik ga gewoon weer pornoblond. Kijk hoe mooi mijn huid is, mam. Niet normaal. Ja, je bent er heel erg goed op vooruit gegaan. Ja, ik had echt acne, jongens. Nu gaat het goed. Ben ik mooi? Ja, prachtig ook. Ik heb nieuw haar. Is het goed gelukt? Ja, hè? Nee, geintje. Ik moet nog een heel stuk vanaf. Maar dat gaan we nu doen. Kijk, zo is mijn haar uiteindelijk geworden. Wacht even. Tada! Mooi! Nee, de reden dat ik zo moe ben is omdat... Toen ik mijn haar lekker mooi had laten doen, heb ik meteen een massage laten nemen. Omdat ik zoveel knoop in mijn rug had. En dat heeft mij zoveel energie gekost. Dan denk je, waarom kan het energie kosten? Nou, hele lieve vrouw, hè? Hele lieve vrouw. Zeker. En dan lig je op het bed en dan is ze je rug aan het masseren. En dan moet je een scheet laten. Ja, die laat je niet. Dat doe je niet. Stel je voor, je laat die scheet. Zo gewoon vol zelf. Nee. Dus die heb ik ingehouden. En als je die inhoudt, dan span je zo alles aan. En dat was ongeveer die hele drie kwartier heb ik zeg maar... Zo, ja. En ik vraag me af of ze dat door heeft gehad ook. Denk het niet, want anders zou ze wel zeggen toch van... Laat maar gaan hoor. Dus, vandaar dat ik zo moe ben. Dit heeft me nog nooit zoveel energie gekost. En nu is er niks aan de hand. Dat is het probleem. Dan kom ik thuis en denk nou... Laat je gaan. Nou, dat was mijn verhaal. Ja. Ik heb dus nieuwe kleding besteld, dus dat ga ik dan ook meteen passen. Ik vind dit heel mooi, maar afslankend is die niet. En hij heeft zakken. Maar dan gaan we even mijn andere aanwinst erbij pakken. Dit is alleen de broek. Ja, dat is mijn string, maar ja, ik weet het niet hoor. Ik heb dus nu de laatste tijd dat ik denk, oh, het is roze leuk zeg, en lila, ik moet het allemaal kopen. Zo, is dit mooi? Ik moet zeggen, mijn figuur is hier wel goed in. Ja, ik moet zeggen, die band die perst zo alles bij elkaar, dat ik echt een ziek taai krijg. Kijk dan, maar ik lijk net een soort van Paris Hilton aan crack. Met mijn booty ziet er geweldig uit. Nou, ik wil er nog een paar andere dingen laten zien. De rits gaat tot hier ongeveer. En hier ben ik uitgescheurd. Ik had dus deze jumpsuit gekocht. Moet je kijken. €20 van de Zara. Fantastisch. Krijg je de extra gaten bij. Weet je? Als ik dikke dijen heb, zeg het dan gewoon. Kijk, ik kan ook leuke dingen bestellen. Let niet op de slippers. Weet je wat het ding is? Mooi. Tasjes van Steve Madden. De rest is van de Zara. Behalve de broek, weet niet waar die van is. Alleen dat sjaaltje. Iedereen staat dat ding. Maar ik lijk gewoon net op een piraat. Piet piraat, schip ahoy, hoi, hoi. Nou, en Stefan is thuis. En hij heeft blijkbaar stiekem mijn auto meegenomen. Stefan. Het zou ook mooi zijn als die hem dan nu kapot rijdt. Pas op! Waarom heb je mijn auto meegenomen? Moet je lekker snel gaan. Alsjeblieft. Oh, wat leuk! Een plant! En er staat een lotterie achterin. Oh, wow! Jongens, de oogjes gaan open. Ja, het is zover. Oh. Ja, Nala, je baby's. Je mooie baby's. Oh, kijk nou hoe lief ze is. Ja. Nala doet het zo goed, hè. Mama. Oh ja, lekker kriebelen.
heb een verrassing geregeld voor Stefan. Heb je er zin in, schatje? Ik weet nog niet wat het is, Rox, dus ik ben nog even sceptisch. Half uurtje en dan is het er. Ja, ik ga alvast even kakken. Nou, nee, ik zag dus vannacht om 2 uur... zag ik een bericht van een jongen die met zijn gitaar dan voor je deur komt zingen. En ik vond het zo grappig om dan dat als verrassing voor Stefan te doen. Dus ik ben nu op hem aan het wachten. En ook op Stefan, want ik heb het gevoel dat hij niet naar beneden wil komen. Het is 2 uur 's nachts. We liggen op bed in een hotel op de stad. Waar niemand ons kent. Waar niemand ons kent. Er ligt een levende zwijn. En ik weet dat er die van jou op mij kunnen zijn. De schemering, de radio zacht. En deze nacht heeft alles wat ik kon. De nacht ervan. Het is de nacht die je normaal alleen in film ziet. Nou, we zitten nu op dag 18. Ik denk dat ze vanaf 3 weken ongeveer gaan lopen. Oh, maar kijk hoe mooi ze zijn. Kijk nou. En Nala is zo lief voor ze. Ja. En er komt toch een geluid uit nu. Kijk hoe goed Nala erop let. Ja, laat die oortjes zien. Ja. You're so cute. Oh, mag dat niet? Wat kut is, als je veel te veel eet, is dat je wel elke keer je broek open moet doen als je gaat zitten. Maar er zijn ook wel 2 pluspunten aan te veel eten. Nala is de kittens aan het verplaatsen. We hebben geen idee waarom. Maar dat doen katten wel vaker. Ze vreet hem niet op hoor, ze is hem gewoon rustig aan het oppakken. Goed zo, Nala. Dan waggelt ze met die beentjes zo wijd op naar een nieuw plekje. Dit is nu een nieuwe hol. Ik denk omdat we daar Stefan hebben staan. Die houdt wacht. Ja, hè? Dat is wel veilig, hè, Nala? Volgens mij heb ik dat al verteld, maar dat ik soms moet janken. Omdat het zo lief is. Ja, gaat mama er weer bij liggen, hè? Kiek, kiek, jou. Je bent zo lief voor ze. Hier even een beetje onderbouwing naar het volgende stukje. Want ik was dus jarig en ik ging mijn moeder even mijn nieuwe tattoo laten zien. Want mijn moeder vindt tattoos niet zo leuk. Dus dan doe ik het expres als er andere mensen bij zijn. Zodat ze niet heel erg boos kan worden. En dat is gelukt. Ik heb een nieuwe tattoo. Nee, Rox. Jawel, ja. Je bent een hele leuke. Laat zien. Je wilt die 2 kruisjes op je hand? Nee. Oh. Kijk, een schorpioen. Oh, wat leuk. Leuk, hè? Heb je dat zelf gedaan? Maar even normaal. Nee. Jawel, die zegt. Heb je dat zelf gedaan, meisje? Nee. Mam. Wat heb ik daar weer? Ja, voor mooi. Mam. Er zat, kijk, hier zat iets. Trek je broek maar uit. Aluminium, maar een schorpioen, waarom geen 2 vissen? Ja, gadverdamme. Waarom niet een karper? Waarom niet een karper? Ik wil nou 2 vissen op. Heb je die 2? Ja, ik ben een schorpioen. Ja, waarom? Kijk, mooi. Ja, maar je bent vis. Hij zei ook, hij was hem aan het zetten en hij zegt, nou, wie is een schorpioen? Hey, heb je die 2, Rox, heb je die 2 boterkaas en eieren kruisjes? Nee. Oh, die heb je niet laten zien? Nee. Laat die even zien. Nee. Op je hand. Ja, maar ring vind je wel. Op je hand? Nee. Haal hem maar even zien, je bent toch bezig. Ik ga straks even praten. Maar, waar is hij? Maar ring vind je wel mooi? Jazeker! Waar is Stefan? Maar wat is hij voor sterrenbeeld? Ja? Stefan, ben je voor sterrenbeeld? Laat zien. Steenbok. Waarom dan geen steenbok? Oh, ik ben een schorpioen. Ik weet het ook niet. Ja. Maar die is ook nieuw. Ja, die laat ik je zien. Ach. Wat is dat? Boterkaas en eieren. Laat zien. Ik wil prikkeldraad op mijn arm doen, of op mijn hand, maar dat mocht niet, dus ik deed die foto. Ja. Erik, is heb je hechtingen? Kind wel van ons? Hechtingen? Nee. Oh. Maar kijk dan, kijk. Het verdwijnt dus. Ja. Nou, dat vind ik ben bijgelovig, dat vind ik niet leuk. De kittens zijn nu 2,5 week. Ze zijn nu lekker aan het slapen, maar ze zijn veel aan het kruipen, hè, schatje? Ja, dus laat ze maar even met rust. Kijk, en hier zie je heel goed dus dat de meeste bruin zijn. Maar die hier in het midden is een charcoal. Een charcoal bengaaltje. En die zijn heel zeldzaam. Ja, en die zijn heel zeldzaam. Ons goudmaatje. Nou, oh, kijk nou hoe Nala lekker geniet. En hier ligt er ook eentje achter. Gaat goed, hè? Nou, doei, Nala.